Goeien en mooi dat je sjoggen. Ja, ik hoor eigenlijk maar één wat te zeggen en heel Friesland, wat heel Nederland weet waar ik ben. Als ik nog zes chameleontwarp, ja, dan weet jou natuurlijk dat ik in Terhenne ben, jood. Het is simmer in Friesland. Wat ben we mooi voor het net. ...850 mensen wonen hier in het hart van het Frieske Wetterland. Maar ja, Else Simmer kom je vanzelf een heel soort toeristen heen. Die komen ook op dat wetter aan. In die hele grote drokte van al die mensen is er een man hier in het dorp die zijn eigen oase van rest gecreëerd had. Wat ik mooi vind, dat verzamel ik of dat keep ik, als het betaalbaar is. En dan zie ik daar een plakje voor. Sneupen vind ik gewoon mooi. Ja. Ja, en dat doe ik al 24 jaar. Nou ja, dan was ze zeggen, wat een spul uit die man, maar ja, hier viel ik me heel erg bij thuis. Ja. Ja, dat is mijn wereld. Goedemorgen. Goedemorgen. Annelies Piersma. Ja, klopt helemaal. Gin ik met die op paard, Joet? Dokje is bij mij op pad. En Nou. hartstikke leuk dat je me binnen. Welkom in Terhenne. Dank u wel. En hoe kunnen wij Terhenne beter beschermen als hoe het wetter? Is het geen plaatsje? Het is een paardje. Leuk. Begin. We varen hier nu het oude Varp in. Dat is een heel mooi stukje oud Terhenne. Dus je ziet hier echt hele mooie oude huizen die al hier verstoppen binnen. En we komen hier nu haast midden in de Bornhoorn. En dat is bij het Café Zevenwouden. Het oudste café van Friesland is Café Zevenwouden. Dit ben we. Hey, hartstikke bedankt. Hey, Sim. Hoi. Nou, we zijn hier bij de Tjerke. Dat is een trouwlocatie. Romantisch. Het ziet er echt heel mooi uit, hè? Prachtig. Ja. Ja, ze komen echt overal bij om hier te trouwen uit Nederland. Maar ik zelfs uit Boeteland bij. Ja. Heel mooi. Volgens mij staan we nog met 2 mensen die nog net trouwd binnen. Thomas, de cameraman, is net trouwd. En hoe is het getrouwd? Ik ben niet getrouwd, ik ben nog nooit vregen. Dus wie shit. weet gebeurt het je nog een keer. Ik ben ook nog nooit vregen. Kom helemaal in romantische sfeer Echt, hè? het Tjerk uit. We gaan op naar het Dwarpsplein nou en daar is ook een heel bijzondere supermerk. Even kijken, een Italiaanse bol en 3 keer keizer. 1, 2, 3. Nou, dit is dus het centrale punt eigenlijk van de winkel. Hè. Dus iedereen die moet hier langs. En ja, als het goed is zijn ze blij met wat ze gekocht hebben. En dan zien ze de dag erop weer terug. Een van de best verkochte artikelen, paprika chips. Oh? Dat is gezond, hè, is paprika. Nou, het valt vandaag een beetje tegen, maar dat komt puur door het weer. En dan gaan de mensen naar grotere plaatsen toe. Leeuwarden, Franeker, Dokkum. Ja, en dan ben je ze in feite de hele dag kwijt. Dat is een jammer. Dit gaat soms heel snel. Zeker 's morgens. Mensen willen allemaal een krantje en een croissantje. En een sapje. Nou, op zich is het wel leuk en dankbaar werk. Ja, en klanten vinden ze echt heerlijk. Oh. Wij hebben een vrij grote verzameling aan Friesland souvenirs. Dan kunnen zowel Friese zijn als toeristen die dat kopen. We hebben zelfs Friese olijfolie. Ja, komt wel uit Spanje, maar ja, mensen vinden het leuk. Het etiket op van Friesland. Ja, gaat om de beleving. Pepernoten komen ook uit Spanje, vinden mensen ook lekker. Nou ben je nou echt hier in de dorpskern van het dorp, hè? Ja, dat klopt. Dit is het Dwarpsplein, het Chameleonplein officieel. Van een heel levendig dorp. Hè. Daar wordt hier echt van alles georganiseerd. Meestal is wel eens in Terhenne is altijd wat te dwaan. Maar dat ben ik evenementen die in een oorplak eigenlijk net binnen. Ja, daar hebben we bijvoorbeeld de Proef de Kunst. Dat is in oktober een weekend voor kunst, maar ik voor horeca. Lekker genieten.
De 14K, een avondwandeltocht. De Brio-race van de watersport. Ja, en dat is voor de trainsters, maar ik voor een hele pot orenmeesken. En de meeste trainsters ben dan ik vrijwilliger, dus daar is ik nooit een gebrek aan. Nou ga ik nog één afsluitende vraag, want je smoren in de leuzen en dan gaan we de belangrijkste nou net horen. Welke wie dat ik al heb? Lid jou verwennen, in te rennen. Nou, ik geloof dat ik je nog wel even ben. Dank u wel. Heel graag dier, leuk dat je er bent. Ik ben onderwijs naar Sietse Zijlstra en dat is een druk bezet man. Want hij is net alleen een hofker, dus man van de tuin. Maar hij is echt trouwautochauffeur. Hij doet een Braziliaanse barbecues, die verzwargen er. En hij sammelt een heel soort kunst. Dus ik ben heel benieuwd waar we te lonen komen. Ziet ze? Media. Ah, Meentje. Wat kom je hem doen? Wie willen die een huis bezien? Wie willen dat alles is van die prima, weten? dat mooi. Oké. Kom verder. Nou, je bent hier bij mij in de achtertuin. Ja. En dat is eigenlijk mijn paradiesje wat. Als ik het druk heb en ik moet eens even tot rust komen, dan ga ik hier zitten. Even een boek lezen, even puzzelen. Oh, maar dat is dus wel. Ja, want dat moet gewoon zo nou en dan eens, hè. Want ja, goed, je kan net altijd. zou druk wezen. Nee, de week is gewoon 2 dagen te kwaad, maar dat bloot ik zo. Nou, kom erin. Dit is mijn wijnkeuken. Ja. Mijn grote lange tafel. Best machinaal, er zit de bar in en te eten altijd. Ja, want eten is wel belangrijk in je leven, nog net. Ja, Wel- dat doen we machinaal altijd. We zijn nog met z'n vieren. Ja. Mem, mijn zuster, met Bensje en ik. En dat doen we iedere jongen machinaal eten we. En dan houden we de familie mooi bij elkaar. Leuk. En dit is parres toe al. Ja, ik spaar een hele hoop, maar onder Maar ik andere... even zien, maar ik gewoon even Natuurlijk, sleupen. remmen mooi. Remmen Ja. mooi. Dat ben Delft blauwe tabakspotten. Ja. Dat gaat 30 hier door, waar ik zoveel bij elkaar hier. Ik verzamel die tin. En ik verzamel die Chinese en porselein. Ah ja. En de Dat hakken. is dat blauwe, hè? Oh, Dat nee. blauwe en dat blauwe reden. Maar En- ik wil en weer dat- moderne kunst. Ja, ik heb er van alles wat tussen erop. Wat ik mooi vind, dat verzamel ik of dat keep ik, als het betaalbaar is. En dan zie ik daar een plakje voor. Het sneupen vind ik gewoon mooi. Ja. Ja. En dat doe ik al 24 jaar. Nou ja, dan was ze zeggen, wat een spul uit die man, maar ja, hier viel ik me heel erg bij thuis. Ja. Ja, dat is mijn wereldje. Het is echt die wereld, ziet ze, hè? Ja. Ja. En ja, nou ja, ik show net in het boekje, ik keep gewoon wat ik mooi vind. Ja. En als een oor het net mooi vindt, en jongens zegt, dit is net in de mode, dat kan me net zoveel schelen, als ik het maar mooi vind. Het museum van Sietse Ja, het museum van Sicilië. Ja, mensen zijn ook verbaasd dat ze binnenkomen. Ik vind het smoek. Ja, ik vind het gezellig, het is mijn wereldje. Ja. Ik ben ook heel tevreden dat ik eens een keer voor de televisie zit, jongens, en ik zit naar mijn spul te zien. Ik denk, nou. En dat is leuk, want de mensen komen naar binnen en zeggen, ja, ik heb nog een klok van Beppe, maar daar doen we niks mee. Waar sto die ik ha? Ik zeg, ja, tuurlijk wil ik die wel ha. Ja. En ze hebben een hele grote dingen die je steen, die kriegen ha, die ze gebracht hebben. Lijst nu iedereen die bracht weer een schilderij. Ik kan het misschien wel ophangen in de gang. Ja, dat vind ik leuk. Ja. Ja. Ziet ze, ik vind het echt superleuk dat ik in die raad mocht. Ja, dank. Nou, dat is geen probleem. Dank u wel. Graag gedaan. Liedje verwennen in Terhenne, het van het Frieske Wetterloon en eiloon in de Frieske Markt. Dat had me een dij kosten om al die leuzen te onthouden, maar dat is wat, Terhenne. En het weer een machtig mooie dij. Dus dit sticker is goed verzinnen. Morgen gaan we naar Zuidwest-Friesland, dan zitten we in Oudegeer.